nog herinneren van een aantal weken geleden. Belangrijk is dus dat je een muur hebt of een wand in ieder geval waar je tegenaan kunt zitten. Een maand geleden was het echter nog een beetje makkelijk. Je ging gewoon tegen de muur zitten met je voeten op heupbreedte. Probeer in ieder geval je benen in een hoek van 90 graden te krijgen. Je romp er tegenaan. Dat was toen het muur zitten. Was misschien toen al zwaar, maar het wordt nu nog een beetje zwaarder. Omdat we twee oefeningen tegelijkertijd gaan doen. Ja, je hebt daarvoor nodig een elastiek. Ik heb zelf de zwaarste gepakt. Moet je zelf even kijken wat je wilt. Dus ik raad de zware aan, omdat je best wel diep door gaat zakken namelijk. Romp tegen de muur. Elastiek onder de voeten. En je gaat je spierballen aanspannen. En ontspannen. Dat is eigenlijk hetgeen wat we gaan doen. Ja, dus maak jezelf helemaal klaar. Voet op heupbreedte. Navel is in, borst is op. En die gaat vanzelf op als je je borst, als je je rug tegen de muur zet. Hoeveel 90 graden gaan we weer een minuutje doen. Jos houdt de tijd bij. Rustig zitten. En op en neer. Op en neer. Belangrijk is dat je goed door blijft ademen. Dat je spieren ook echt zuurstof krijgen. Belangrijk is ook dat je altijd de vuist tussen de ruimte houdt. Dat je niet helemaal met je handen naar je schouders gaat. Vuist tussen de ruimte. En aanspannen en ontspannen. Een minuutje lang. Navel in. Maak je lang. Kruin gaat naar het plafond. Hierna gaan we naar de grond toe. Op een stukje opdrukken. Voor de zware training vandaag. Niet lang, wel zwaar. Nog 10 seconden. Nog 5, 4, 3, 2, 1. Oké. Rustig aan gaan staan. En stiek leg je even naast je neer. Benen even los. We gaan opdrukken. Mag op je tenen. Alles op je knieën. Een minuut lang. Als het niet meer gaat, schud even los. Ik heb liever dat je even stopt, dan dat je gaat opdrukken en met een holle rug gaat werken. Hou je romp altijd recht. Als het niet meer lukt, ga je zitten. 1 minuut lang. Daar gaan we. Naar beneden en op. Naar beneden en op. Schouders zijn boven de handen. Dit is de makkelijke vorm. Dit is een zwaardere. Je mag je benen kruisen, mag ze de grond zetten, wat je wil. Navel is in, belangrijk. En hou je lichaam recht. Als het niet meer gaat, kom je eventjes zitten. Schud je armen los. Dan ga je weer door. Blijven doorademen, heel belangrijk. Schouders zijn ver van de oren vandaan. Kom dicht naar je matje toe. Even volhouden. Ik kijk je wel eens even aan hoe ver we zijn. Maar volgens mij doet het nog eventjes. Nog 10 seconden. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 en de laatste. Schud even los. Dat muur zitten gaan we nu weer doen. Weer met de spierballen. Dus je armen hebben even rust nodig. Even losgooien. Pak de elastiek weer bij. Eventueel een zwaardere of lichtere pakken. Weer een minuut. Zitten tegen de muur. Daar gaan we. Een minuutje lang. Op en neer. Denk maar aan iets leuks. Dan wordt de oefening minder zwaar. Maar houd altijd de goede houding in de gaten. Rustig aan terug. Niet laten schieten de elastieken. Gedoseerd. Heel je rug tegen de muur. Na deze oefening gaan we verder met een plank. Voor de rechte buikspieren. Je voel je misschien nog een beetje van gisteren van Jos. We doen het maar een minuutje, dus zo zwaar is het niet. Blijf doorademen. Als het niet gaat, mag je altijd een stukje hoger. Of even stoppen, ook altijd je arm even losschudden. Mag allemaal. Nog 10 seconden.
Havel. Nog 5. 4, 3, 2, 1. En los. Oké, schud even los. We zijn halverwege voor de training. Pak even wat te drinken. We gaan verder met de plank. Steun op je ellebogen. Schouders zijn boven de ellebogen. Begin maar even met de knieën op de grond en zorg dat je lichaam recht is. Daar gaan we, 1 minuut lang. Dus ga niet hangen, niet met je billen omhoog. 1 rechte lijn. Heel goed. Als het goed gaat, mag je altijd met de tenen op de grond. Minuutjes zo voorbij, maar ook afwisselen. Even met de tenen, even met de knieën. Als je rond maar recht blijft. Trek je navel in. Dat is natuurlijk een buisoefening. Trillen is goed, hè? Geen teken van zwakte. Trillen is gewoon een teken dat je spieren goed aangespannen zijn. Trek je navel in. Is dit nog te licht? Mag je een stukje naar voren? Wie kan dat? Probeer het maar eens. Doe net een stukje zwaarder. Anders ga je weer gewoon terug. Met je schouders boven de ellebogen. Nog 10 seconden. Nog 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 en de laatste. Even losschudden. Nog 1 setje muur zitten. Kunnen we het nog aan? Vast wel, hè. Eventueel ga je wat hoger zitten. Elastiek weer onder de voeten. Bil tegen de muur, rug tegen de muur. En dan gaan we 1 minuut lang. Op en neer. Denk weer aan de houding. Kin omhoog. En hoe zwaarder, hoe lager, hoe zwaarder. Dat moet ik eigenlijk zeggen. Blijf ademen. Navel in, borst op. Hou vol. Het is geen lichte oefening. Blijf goed die armen buigen. Misschien weer er even eentje laten rusten, dat mag ook. Ja, en dan pak je weer allebei. Even doorzetten. Hoger mag altijd, hè. Als je wat hoger gaat zitten. Nog 10 seconden. Mag af en toe om en om. Nee, nog niet 10 seconden. Nou, nog 10. Nog 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 en de laatste. Poeh, dit wordt best zwaar. Schud maar even los. Leg je elastiek even aan de kant. Als je daar geen last van hebt. Laatste oefening, de mountain climber. De bergbeklimmer. Handen op je matje. Tenen op de grond. Je één been breng je naar voren, maar ook echt heel je voet naar voren brengen. En weer terug. En dan wissel je. Belangrijk is dat je je navel intrekt, je buikspieren aanspant en je lichaam recht houdt. Dat je niet je billen te ver omhoog brengt. Laatste minuut. Daar gaan we. Om en om op je eigen tempo. Eén been naar voren. Heel goed. Eigen tempo. Dus niet dit gaan doen. Dan krijg je je benen niet meer naar voren. Billen laag. Zo ver mogelijk naar voren. Alsof je aan het berg beklimmen bent. Hou vol. Trek je navel in. Voel de schouders spieren. Misschien voel je je lichaam trillen. Dat is helemaal niet slecht nogmaals. Je hebt straks weer een dag om te herstellen. Hou nog even vol. Ga nog even door met klimmen. Nog 10 seconden. Laatste 5, 4, 3, 2, 1. En rustig aan. Ga zitten. Schud nog even los. Heel goed. Even je bovenarmen naar achter. Even je borstspieren oprekken. Duimen wijzen omhoog. Diep in en uitademen.
Oké, kom nog even staan. Even je bovenbeen oprekken. Eén voet vast. Knieën naast elkaar. Strek jezelf uit. Navel is in. Voel dat die ademhaling steeds weer wat langzamer gaat. Hard gewerkt hoor vandaag. Andere been. Misschien voel je dat je iedere training wat sterker wordt. Dat is in ieder geval wel de bedoeling. Als je het allemaal wat beter volhoudt. Zie je hier, het muur zitten wel makkelijker dan een maand geleden. Dat heb je allemaal te danken aan je eigen inzet, hè. Zet je arm en je benen even los. Ik zie jullie morgen.